Zo zeggen er fjouwer uit. Grote talships en duizenden mensen op een kant die een glimp opvangen willen van de skippen. Maar zo'n evenement wordt nog leuker, want je er meer van weet. De Silenzigt is vorige week is het begonnen en het is eigenlijk een maritiem programma voor iedereen. Dus het is, we proberen hiermee, het is eigenlijk een soort pre-sale. Dus voorafgaand naar de Tallship Races Harlingen begin augustus. Nemen we alle basisschoolleerlingen, alle basisscholen hier uit Harlingen doen mee. Het is best wel cool, want je leert allemaal dingen die je echt nog niet wist. Best wel cool, want het is best wel groot. En dan is het gewoon in onze eigen stad. Dat is wel leuk. De squallen gaan een schatkist krijgen met daarin lesmateriaal. In het entrepotgebouw leren ze over wat de oorsprong is van de skippen en hoe het leven op zee. Centraal staat het dagboek van Jan Holstein, die hier in het Hannemerhuis in Harlingen ligt. En Jan Holstein loopt hier dus ook rond om ook onder andere zeg maar, een workshop te verzorgen. Er binnen ook escape rooms maken, dat ben een rietsel oplossen matten. We zijn een escape room en we moeten nu een vermiste bladzijde zoeken. En dan moeten we de som, dan moeten we er uiteindelijk een som van maken met getallen. Waar zit? We kunnen de vermiste bladzijde niet vinden. Het doel is vanzelfs dat de band er wat van opsteken. Dat liep het goed te slagen. Nou ja, ik heb wel geleerd, ja, gewoon wel met samenwerken en zo. Gewoon ik heb wel veel geleerd ook, ja, samenwerken. Want anders dan gaat alles fout en dan kun je zinken. En je moet naar je einddoel kunnen varen. En dan moet je samenwerken. Heel erg kunnen klimmen in de zeilen. Ja. Maar je moet wel met z'n allen zorgen dat het zeil goed gaat staan, want anders kom je niet naar voren.